Marley, Jos en Roger, beter bekend als Sishoen. Al sinds 1986 zien ze een gevestigde groep in Maastricht. Gekleed in prachtige kostuums geven ze elk carnavalseizoen kleur. Hits zoals Lekker Manneke, Julke Zuidhout en Frieten klinken nog altijd door de cafés en straten van de stad. Veel lopen vandaag een dag met en nemen een kiekje in de keuken van Sishoen. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vreemd? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in de week op. Yes, dames en heren, en hij achter hebben we afgesproken met Sishoen en we gaan loeren wie zie hun optredens nu voorbereiden. Kom maar met. Hey, Kenneth. Hoi, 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 hoi. Hoi. En? Kite, hè? Ja. We zijn even het programma aan het doornemen voor zo'n strijd. Ja, vertel eens, wat heb je opgeschreven? Want hij is sterft vanavond. Ja, doen we altijd op schegeltjes. Ja. Dat is echt het meest handige. Dat is heel praktisch. Ik schrijf ook lekker weg. Ja. En we beginnen dan met intro en de frieten, loeren plafond, we weten wat we willen. Als ze echt al de voorbereiden op wat je gaat doen op het podium. Ja. En in principe, hè, we kunnen altijd veranderen. Kijken naar de zaal dadelijk. Ja. Kunnen zien tot we dadelijk in één keer een ander nummer ertussen in een goede uur. Lekker met een minuut watsklas souflaki. Dan stop, toegevers Harry. Of zeg ik al... Of Sjoeke. Sjoeke zoeken hoor. En een aftocht. Ja, maar even nu even op de praktische dingen. Wat drinken we altijd voor een optreden? Of in ieder geval als we bij zijn gekomen? Nou ja, ik moet zeggen, ik vind het soms wel lekker zo'n Jägermeister, hè Jos? Ja, Jägermeister. Jägermeister. Ja. Nou, wat we toes doen, dat werd in ieder geval niet, maar moeten we dat zeggen wel? Jawel. Ja. Alles in deze aflevering weer op tafel moeten. Ja, oké. Veel drinken we toes altijd een bordje. Oké. Ja. Veel tot gaan weg. Veel of weg gewoon. En verder standenteren. Ja. En ik drink het niet doe. Ja. Ik hou de soepel in het glas, dat is echt goed. Dat zet ik in de ijskast en dat is bijgeluid zo'n beetje. En als ik toes kom weer, dan zet dat glas erop. En dan drink je wel. En dan drink ik hem op. Oké. En ben je precies hetzelfde? Ik drink hem in een keer op. Oké, goed op weg. Ja, maar dan wel gaan minder dan niet. Ja. Wat drink je niet aan? Nee, ik drink toes niet. Nee, dat heb ik niet. Ze met z'n eigen. Zoveel de nee, ja, spiegel, gezondheid, Roger. Dat is nu die 69, dat is nu de grootste vraag van Maastricht, hè? Bist die vrijgezel of heb ze iemand neven dich Goeie vraag. Moeten we dan allemaal goeie uitleggen? vraag. Nee, ik ben vrijgezel. Ja. Vrijgezel, oké. Ja. Dus de carnaval krijg je wel in. Ik krijg de vastlopen, krijg zeker een. Nee, ik vier dat samen met mijn vriend. En ik vind het ook heerlijk om soms even lekker alleen door te gaan. Gewoon eventjes door de straten. Of ik kom in een keer Jos en Maat tegen hoor en dan gewoon voorbij. Ja. En dan gewoon zien wat die kant op en dan ga die kant op. Ik heb ook van betrouwbare bronnen gehoord. Heb je ooit een lookalike van David Beckham geweest, of nee? Ik wist dat die vraag kwam. Ja. Ik ben in 2003 heb ik een beetje als flauwekul hebben voor toen, omdat ik zelf een supporter ben van Manchester United. Ja. Natuurlijk ook NBV, ja natuurlijk NBV. En toen ben ik inderdaad een beetje met een grapje ben ik toen als lookalike als van David Beckham ben ik toen dat is een beetje met flauwekul begonnen. En toen uiteindelijk ben ik door op alle tv-zenders in gans Nederland ben ik erop geweest. Op Hart van Nederland ben ik geweest. Maar dat was echt uitgeroepen als de lookalike van Nederland van David Beckham. Ik heb toen gezondheid op David. Nee, ik was toen de Nederlandse David Beckham lookalike. Ja.
Even Pablo. Steins! Druk! Ja. Ja, kom op, hè. Ik wil wel ballen. Oh, wacht, een klein weer. Kijk de dames doen nog om, hè. Zeker, sneeschoen, sneeschoen, sneeschoen. Beweeg op, beweeg op, beweeg op. Ja, we zijn bij het tweede optreden aangekomen. En kom maar even met. En dan gaan we nu even sloren of Zichum daar überhaupt klaar voor is. Ze zien zich nu klaar aan het maken, dus dan gaan we even loren. Dan zien ze toch. Jongens, zeg je dat we klaar voor allemaal? Jazeker, ja. Ik heb zo'n watertje gekregen voor en hij werd top verzorgd. Dus in Landelijk is het altijd prima. Ja, we zien het Larnaak, hè. We gaan nog over de landgrenzen heen. Altijd leuk of niet? Jawel, zeker. Vooral in Larnaak is het altijd feest. Eigenlijk ook echt vastelavond. Je kunt het een beetje vergelijken met Maastricht. Ja. En zit je nu niet op elkaar uitgekeken? Dus jij denkt, gadverdamme, ik wil nu naar huis, want nu heb ik daar helemaal genoeg van. Moet even drinken. Nou, ik ben... Jawel, we zien wel op elkaar uitgekeken. Nee, helemaal niet. Nee, als heet ze niet. Sowieso al 33 jaar niet voor. Ja. En ik dan bijna 10 jaar. Dus ik heb nog altijd evenveel zin erin. Dus ja. En heel even voor zo'n optreden, want je treedt heel veel op. Heb je nu ook gehad van wat je voor zo'n optreden doet? Een beetje bijgeloven of gaat... Eigenlijk niet, hè. Pilsje, glisje wien, glisje water, flesje water, nee, voor niks. Nee, dat is geen bijgeloof. Zo tot voor, gewoon lekker we komen binnen en lekker, vooral met de lui samen. Hè. We willen eigenlijk niet echt zo eens afzonderen. We zien eigenlijk altijd geren tussen de lui in. Zo van nu ook hey, tussen de lui in. Tussen de lui in. Zo normaal gebleven, zie je maar. Is de nacht zo duister wie een duister nacht? Is de nacht zo duister wie een duister nacht? Zien de mensen stiekem nog het veens op jou? Zien de mensen stiekem nog het veens op jou? Met de jongens wil ik als een nacht geschaald. Met de jongens wil ik als een nacht geschaald. Met elkaar net krijg je geen kant. Met elkaar net krijg je geen kant. Maar dan zien ze nu de moed stom. De oorlog weer, hè? En Roger, is het nu vooral heel al werk of hartstikke leuk? Zo eerst plaats hartstikke leuk. Ja. Natuurlijk ook wel werken. En lekker, leuk om de lui zo te maken. Ja, maar ook natuurlijk zelf. Ja, en als je nu thuis komt dadelijk, wat ga je als eerste doen? Dan gaan we eerst even uitkleien, even mijn kleren uithangen. Want dat is natuurlijk ook voor mij. Ik wil alles goed opdrukken en zo, even wassen. En dan gaan we even lekker even tv leggen. Even mijn kinderen zien aan het slapen, dus mijn mama's toe. En even tv haven en dan ga ik lekker slapen. En dan gaan we wel lekker ontbijten, dus en sporten. Heerlijk. En wat dat geeft ze nu dadelijk als je klaar zit? Je komt toe en dan? Want wat dat... Heel duidelijk antwoord. Dat heel Maastricht weet dat inmiddels. Ik heb me een hemdje gekocht bij Doeleman. En zo'n kite-hemdje. Dan ga ik op de bank zitten. Eerst wassen uiteraard. Op de bank zitten met een potdoek onder me. Dat hemdje, een oezo te nemen en ga ik naar Frans kijken. En dat kan nog best wel een paar oordoren. Ja. En je gaat er bed in? Ik ga naar bad en naar bed. Dat vind ik eigenlijk wel lekker eigenlijk, als je naar bed gaat. Ja. Plezier weg, dankjewel hè. Hoi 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 hoi. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in de week op.